Rocker is een big band die al meer dan 20 jaar bestaat. Oorspronkelijk was dat eigenlijk een afscheiding van een harmonie, maar zij brengen zowel liedjes uit de oude tijd als hedendaagse muziek. Melody Makers is een big band formatie. Dat bestaat oorspronkelijk uit 5 saxen, 2 alten, 2 tenorsaxen, 1 baritonsax, 5 trompetten en 4 trombones en een volledige ritmesectie bestaande uit drums, piano, gitaar, bas en aangevuld vandaag met vibrafoon. De meeste mensen kennen een big band van in de tijd van de Glenn Miller met de Andrew Sisters bijvoorbeeld. Dat is herkenbaar. Wij spelen uiteraard die muziek, maar wij brengen ook hedendaagse muziek. Qui font la noce du côté d'Angoulême, mais y'en a même qui m'y... Ik vind de Melody Makers zeer goed. Dat is muziek dat al lang geleden gemaakt is en dat nog heel lang zal bestaan. Dat is prachtige muziek. De muziek van de Melody Makers is heel afwisselend en ik denk voor jong en oud plezant. Het is ontspannend en het is mooi gebracht. Ze hebben ook altijd heel leuke gastmuzikanten die toch altijd iets speciaals brengen. En het is altijd de moeite waard, denk ik, om te komen. Ik heb daar net met het nummer Just Friends heb ik de tranen in mijn ogen gekregen. Ik vind ze super. De Melody Makers begeleiden heel wat artiesten, onder andere bijvoorbeeld Luc Kals, Jacques Remond, Jean Summer, Lia Linda. Ook instrumentale artiesten zoals Ronnie Verbiest. We hebben een heel varieerd netwerk van artiesten die wij begeleiden. We proberen een beetje verschillende stijlen toe te passen. Elk jaar proberen we een thema in te lassen. Dit jaar was het Frans chanson en een beetje een knipoog naar de Argentijnse tango. Wij spelen voor elk soort publiek, maar zeker voor bedrijfsfeesten. Evenementen kunnen wij ons mannetje staan. En we hebben een heel assortiment van muziek dat we kunnen brengen. Gaande van samba, dansmuziek, swingmuziek, crooners met allerhande vedetten dat we uitnodigen. Het is ons doel om de mensen gelukkig te stemmen, om een ontspannen sfeer te creëren. Veel mensen denken terug aan vroeger, aan de goede oude tijd. En het begint zeldzaam te worden om zo'n big band live te zien. Dus als iedereen gelukkig naar huis gaat, zijn wij heel blij.